Goedenavond, welkom bij een nieuwe aflevering van Focus. Het programma waar het accent gelegd wordt op de activiteiten die voor u van belang zijn. Vandaag in Focus. Minister van Onderwijs presenteert nieuw onderwijssysteem. Project Geospatial Intelligence Hub voor Suriname afgerond en opleidingsprogramma voor capaciteitsopbouw is formeel gelanceerd. Minister Henry Ory van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur heeft in een gesprek met de Communicatiedienst Suriname verduidelijkt welke veranderingen er worden verwacht in het onderwijssysteem. Tijdens een presentatie lichtte de minister toe dat er enkel een naamswijziging zal plaatsvinden van het MULO naar voortgezet onderwijs, waarbij de inhoudelijke structuur ongewijzigd blijft. Tevens wordt het basisonderwijs verlengd met 2 jaar. Kijk, als minister heb ik altijd gezegd dat ik een norm heb van 80%. Dat is een hele hoge ladder. Maar wat ik dus heb gezien, dat de aantal scholen hebben voldaan dichtbij. Ik noem maar bijvoorbeeld Natin. Daar ben ik zo trots op. Ik heb zelf diploma's uitgereikt. Van de 610 leerlingen is 450 geslaagd. Dat is een mooi resultaat. Dat is bijna tegen 75%. En daar mag je trots op zijn. En er zijn een paar met een paar prachtige cijferlijsten. Kijk ik verder naar IMEO, dan zeg ik even schrikken. Hard schrikken. 20% heeft het maar gehaald. En ik ga zeggen, wij gaan vanuit het ministerie gewoon met de directeuren praten van hoe dat kan. IMEO heeft een geweldige, goede naam in de samenleving. Levert echt de backbone van administratieve medewerkers. En ze stappen ook op naar verder, naar accountancy, applicatie, et cetera. Er is iets aan de hand. Wat het precies is, moeten we zien uit te vogelen. Daarnaast hebben we naar VOS, kijk ik, is een goed resultaat. VOS in Suriname is stabiel rond de 70%. Altijd geweest met de herkansingen. Het kan een tandje hoger, die 10% zoals ik het zou noemen. Dus dat is op zich een goed resultaat. Kijken we naar de pedagogische instituten. Goed resultaat rond de 70%. Gaan we verder, dan kijken we dus naar de MULO. En dan zeg ik even MULO oude stijl, waarbij we nog de 4-jarig bekeken hebben. Leerlingen hebben examen gedaan in 4e klas. Daar zit een dip in van 49%. Nu was ik, nou, dat, als je dat bekijkt met de afgelopen 5 jaar, is dat dus zeer afwijkend van, ja, gemiddeld toch wel 15%, 20%, dat er iets aan de hand. En dan heb je nou de assessment van leerjaar 10. Ik heb niet alle gegevens binnen, maar daar wordt gezegd dat er toch blijkt uit dit jaar dat circa 80% toch een advies heeft gehad richting algemeen vormen. Daar verbaas ik me een beetje over, omdat ja, toch, ik had verwacht dat het een banaan zou zijn, maar goed, laat het maar zo zijn. En dan hebben we ongeveer 20-25% naar beroepsonderwijs. Dat is iets wat we moeten uitvogelen, nog precies in de cijfers. Maar je kan niet zeggen dat het goed of slecht is. We hebben ook mensen voor academische vorming, maar wij willen juist ook veel stimuleren beroepsonderwijs. Dan moeten we nu gaan kijken naar de resultaten van lager onderwijs. Dat betekent tussen... Ja, 3 en 8 vooral. Daar gaan de rapporten dus uitmaken nu. Of we werkelijk een tendentie van veel meer blijven zitten. Want wat is er namelijk aan de hand? Het schooljaar 23-24 hebben wij weer ingevoerd de normen. Ja, de vrije doorstroom, kent u dat verhaal? Dat hebben we gestopt. En we hebben dus nu normen weer gezet. We hebben heel veel feedback gehad. Blije mensen in de samenleving, maar nu zijn die normen gesteld. Dan hoor je het omgekeerde van als ze schrikken even, waar men gewoon was door te stromen. Kan me je doodleuk vertellen, maar hoe kan het dat mijn kind nu is blijven zitten? Interessant. We hebben duidelijke normen, berekende 5, en 3 mag je absoluut niet hebben, zeker niet voor rekenen en taal.
En we moeten die dingen uitleggen. Maar nu heb je dus een schrik waarbij toch in die accumulatie van 3 tot en met 8 leerlingen gebleken is dat een aantal mensen flink zijn blijven zitten door inderdaad de keiharde normen die zijn toegepast. En dat geeft weer wat verstopping in het systeem, want als je kijkt de doorstroom van mensen, wat ook kinderen gaan over van 3 naar 4, 4 naar 5, die moeten in die nieuwe klas komen. Sommige plekken worden vastgehouden door mensen die zijn blijven zitten. En we moeten precies even goed analyseren waar die verstoppingen zitten. Het geeft wat druk met inschrijvingen en dat soort zaken. Dat beeld hebben we niet helemaal. Maar ik hoor hier en daar geluiden dat die normen toch wat flink wat slachtoffers hebben geëist. We moeten kijken wat dat is. Maar ons hele leven worden we getoetst op basis van normen. Ik ken het niet anders. Want die normeloosheid leidt ertoe dat je dus vrije doorstroom krijgt met alle gevaarlijke consequenties van die verhalen. Ze kunnen niet hun naam schrijven en noem maar op. Maar wij gaan moeten waken in het systeem dat wij nog niet aan toe zijn om dit soort elementen in te voeren, want die raamvoorwaarden zijn nog niet op orde. In de vakken Nederlands en rekenen hebben we de herkansingen. Gaat om 1 à 2 punten die nog bijgeschaafd moeten worden bij de kinderen. Bijvoorbeeld Nederlands een 4, rekenen een 5, dan gaan we herkansen in Nederlands om dan die 4 weg te werken naar een 5. Daar tegenover kan ook zijn rekenen een 4 en rekenen een 5 en Nederlands een 4. Dan gaan we dan herkansen in rekenen om dan dat te maken tot een 5. Kan ook zijn rekenen en Nederlands een 4 om een 4. Dus dan gaan we herkansen in rekenen en Nederlands om dan 2 punten binnen te halen. Natuurlijk kan een 5, een kind kan herkansen, die 4 kan een 7 worden. Maar focus is alvast een 5, dan ben je over. Aandacht scholen, daar gaan we het hebben over rekenen, Nederlands, lezen en schrijven. We gaan het accent leggen op deze 4 vakken. Omdat het belangrijk is om de leerproblemen, leerachterstanden in deze 4 vakken bij de kinderen weg te werken. We starten met beide projecten op 26 augustus. Vandaag zijn we begonnen met de teach-in met de leerkrachten die ze hebben opgegeven. Ze krijgen morgen een tweede bijeenkomst. Dat is weer een teach-in om gericht tools mee te krijgen. Hoe de identificatie bij de kinderen te doen en hoe de kinderen te begeleiden. Welke toetsen worden afgenomen, dat wordt morgen met ze besproken. Bij de herkansingen hebben we op 9 en 10 september een repetitie. Om te kijken als dat kind die punten die nog nodig zijn heeft kunnen ophalen. Aan de scholen hebben we elke vrijdag een kleine toets bij de kinderen. Dat is individueel om per kind te meten welke vorderingen dat kind heeft gemaakt. En om een motivatie bij die kinderen te hebben, hebben we een voortgangsboekje ontwikkeld met stickertjes. Elke sticker heeft een betekenis. Volgende keer gaan we die sticker ook presenteren. Het kind krijgt die verschillende stickertjes en dat gaat motiveren om bovenop te komen. Je sluit af met 100% alles gevolgd, goed gevolgd, vorderingen geboekt. Dan krijg je een andere sticker in vergelijking met 20%. Daartussen liggen de stickertjes. 5 soorten stickertjes zijn ontwikkeld en 1 boekje om de vorderingen te plaatsen. Dat is voor de aandachtsscholen. Op de herkansingsscholen hebben we in totaal 35 herkansingsscholen en aandachtsscholen waar we de kinderen gaan plaatsen. We hebben in totaal 180 leerkrachten die gaan werken op deze scholen. Natuurlijk tegen een vergoeding. En we hebben dus ook op de aandachtsscholen 180 leerkrachten, dus tezamen. Ik mag wel zeggen dat zowel herkansing en aandachtsscholen op dezelfde school is. Er zijn geen verschillende scholen op dezelfde school verspreid over de verschillende districten. Ik mag vandaag zeggen dat zelfs de leerkrachten van Gran Caba, dat is in het zuiden, die hebben dus ook aangegeven, ze blijven aan die kant om de kinderen te helpen. Dat gaat om 3 leerkrachten, hebben vandaag in de teaching aangegeven, dus zodat ze ook meedoen. Het is een prestatie waard dat die leerkrachten daar zijn gebleven om alleen invulling te geven aan dit traject. Herkansing is van 26 augustus tot en met 10 september voor de kinderen en 26 augustus tot en met 16 september voor de leerkrachten. Aandachtsscholen is 26 augustus tot en met 20 september voor de kinderen, de leerlingen. En voor de leerkrachten 26 augustus tot en met 23 september. Waarom? We gaan evalueren met ze. Ze gaan dus ook hun bevindingen geven, zodat we weten als we in oktober op de zaterdag de kinderen aandacht gaan geven, dus hun leerproblemen wegwerken, leerachterstanden wegwerken, dat we weten hoe we dat anders kunnen aanpakken. Daarom de evaluaties.
Dat is het voor nu met betrekking tot de herkansing en extra aandacht scholen. Het GISSAT-projectteam heeft in samenwerking met IDB, het ministerie van Ruimtelijke Ordening en Milieu en Codex Brazilië het project Geospatial Intelligence Hub voor Suriname afgerond. Het doel van deze hub is om alle beschikbare gegevens over ons grond- en natuurbeheer op één centrale locatie te verzamelen. Dit om het ontwikkelen van plannen en het nemen van beslissingen over het gebruik van ons land te vergemakkelijken voor het ministerie en de Nationale Milieuautoriteit. De afronding van het project heeft plaatsgevonden op vrijdag 23 augustus in het Courtyard Marriott. Het is een Geospatial Intelligence Hub, is dus net een site, een website waar je naartoe kunt gaan om ruimtelijke data te zoeken over Suriname, zodat je kunt begrijpen wat gebeurt er in je buurt, in je omgeving. En dat is voor mensen die nu misschien een vergelijkbare Google gebruiken om te oriënteren wat gebeurt er daar. Maar een Geospatial Intelligence Hub met de nadruk op het woord intelligence geeft mensen die een specifieke vraag hebben meer inzichten van hoe is het met de bodem hier zo? Hoe is het met is er hier kwik gevonden? Er zijn onderzoeken die nu gaan. Er zijn een heleboel andere manieren hoe je kunt kijken naar ruimtelijke data. Je kunt een 3D-model hebben, je kunt een 2D-model hebben, je kunt onder de bodem kijken. Je kunt vanuit satellietbeelden kijken, vanuit dronebeelden. Dus de geospatial, dat staat voor ruimtelijk. Ruimtelijke intelligentie om goed te begrijpen wat gebeurt er in mijn land. Wat gebeurt er in Suriname, in mijn buurt. Het doel ervan is dat we alle ontwikkeling begint, als je het mij vraagt, met geospatial intelligence, met ruimtelijke ontwikkeling. We weten allemaal wat economische ontwikkeling is, toch? De koers, inflatie, werkloosheid. We weten allemaal wat onderwijsontwikkeling is, sportontwikkeling is. Maar er zijn ook zaken zoals ruimtelijke ontwikkeling. Dat is de fundering ervan. Als je economische ontwikkeling wilt hebben, maar je ruimtelijke ontwikkeling en met daaruit goede beslissingen voor je milieubescherming, als dat niet in place is, dan krijgen we overstromingen, krijgen we bosbrandjes, krijgen we keuzes, verkeerde keuzes die we misschien nu maken met het uitgeven van vergunningen, welke lange termijn effecten hebben, verkeerde keuzes die we misschien maken over bebouwing. Dus het is heel belangrijk dat we een hub hebben, een Geospatial Intelligence Hub, waar we goede keuzes maken, goede inzichten opdoen, goede acties en beleid uitzetten op basis van data, welke zichtbaar is in die hub. En dat gaat helpen voor betere economische ontwikkeling en al die andere ontwikkelingen die we net hebben genoemd. Dus het is niet alleen voor beleidsmakers, het is niet alleen voor overheid, het is ook voor studenten. Het is ook voor u, mevrouw Sandrawi. Het is ook voor zelfs mijn zoontje van 10 jaar, die gaat soms op de kaart oriënteren van waar is mijn school, wat is er rondom mijn school, waar is het dichtstbijzijnde speeltuin. Dus kaarten, dat haal je in een hub. Die data die je normaal in Excel bekijkt in kolommen, diezelfde data zet je op een kaart en dan krijg je totaal andere inzichten. Van wat zijn die patronen? Wat zijn die hotspots? Wat zijn die afstanden? Er is bijvoorbeeld nu een kaart welke we hebben gemaakt in de hub met quick observaties en dorpen. En het is eerlijk gezegd zorgwekkend om te zien dat er op een hele korte afstand van een dorp dichtbij de rivier quick is geobserveerd. Quick is ontdekt in menselijk haar, in menselijke urine, in zwangere vrouwen. Dus je krijgt die inzichten. Als ik je alleen die rapporten zou sturen, zou je zeggen, oké, ze hebben quick gevonden. Maar als je hem ziet op een kaart in relatie met die dorpen en je weet hoeveel mensen in die dorpen wonen en je weet dat ze van vis leven, dan kun je andere inzichten opdoen en dan kun je sneller in actie komen. Dit is een initiatief wat voortvloeit uit een IDB-programma. IDB zelf is actief in dit gebied, in het Amazonia-gebied. En er zijn initiatieven gaande om van alle landen die in het Amazone-oerwoudgebied zitten, dat zij hun data centraliseren op nationaal niveau, zodat dat getrokken kan worden naar een globaal niveau. Dus het komt van een
Amazonia Grid, dat is de IDB Amazon Grid. En dat gaat door naar alle landen binnen dat gebied. En die worden dan gefinancierd door IDB om dit soort ontwikkelingen teweeg te brengen. Dus je hebt gemerkt in de presentatie dat we nu in een stadium zijn van, we zijn nog in de beginfase van hoe we deze data verzamelen en bewerken. Dat noemen we stage 1. Dan heb je stage 2. Dat zijn de mensen die nu al een beetje richting online gaan. Ze delen data online, maar nog niet helemaal. Jullie kennen vast wel Emigles. Daar hebben ze percelen online. SBB heeft Gonini. Zo zijn er ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen gaat nu ook online. Openbare werken gaat nu ook online. Maar dat is nog een beginfase. En dan heb je nog een derde fase. Dat is die stage 3. Dat is Advanced Web GIS. En dan verzamelen we zelf die data online. Als jij in Nikeri bent en je ziet bosbrand, dan kan je snel een foto maken van een bosbrandje. Die foto gaat met die XY-coördinaten in die hub. En dan kunnen de mensen bij NCCR direct zien hoeveel foto's binnenkomen. Dan kunnen ze voordat ze rijden naar daar plannen. Van wat gaan we nodig hebben? Een tractor, een poklijn? Van waar gaan we dat water graven, zodat we daar zo beslissingen en acties kunnen trekken? Dus daarvoor, dat zijn die initiatieven welke komen vanuit de IDB en die doorsijpelen naar een nationaal niveau. Zodat we als natie vooruit kunnen gaan, kunnen groeien. We hadden in de participatory workshop in Lalaruk vorig jaar, hadden we ruim 120 stakeholders van een planbureau, alle ministeries, landbouw met climate change unit, GBB. Alle ministeries, maar ook de NGO's, die produceren heel veel data en die werken heel veel in het veld. Dus er waren zelfs studenten aanwezig, we hebben vandaag DC's hier zo. We hebben zelfs vanuit de nutsbedrijven vertegenwoordigers, zelfs vanuit het bedrijfsleven hebben vertegenwoordigers die interesse hebben in ruimtelijke data. Dus ruimtelijke data heeft met alles te maken, met iedereen te maken. De doelgroep, de hub, de toekomstige hub, welke 80% van het werk is nu gedaan. We hebben dus de design, we weten heel goed, we hebben gehoord van wat nodig is, we hebben gezien wat de maturiteit is en we horen dus dat er een behoefte is aan open data, waar studenten waarschijnlijk voornamelijk gebruik van maken, maar ook zoals u en ik, als ik thuis zit met mijn zoontje van 10 jaar en ik wil even data over Suriname zoeken, ja, je kunt op die bekende portals gaan als Google, maar is dat echt dat noemen we dat officiële data. Is dat echt up-to-date data? Soms wel, soms niet. Maar ik wil liever data hebben wat komt van mijn overheid. En dan zie ik dat. Dus voor u en mij. Maar ook voor onderzoekers. Ook voor ingenieursbedrijven. Ook voor het buitenland. De klassieke valkuil wat we zien is wanneer er projecten gestart worden, gaan we opnieuw data zoeken. We gaan die data opnieuw verifiëren, updaten. En daar hebben we heel veel verspilling in. Terwijl we die tijd en die middelen konden gebruiken in de analyse en direct tot de inzichten en de beleidsacties komen. Maar als er geen systeem is om die data te centraliseren, gaan we die verspilling blijven hebben. Dus doelgroep is voor alle mensen die iets moeten doen. Als er een school gebouwd moet worden, een brug gebouwd moet worden, als we moeten beslissingen nemen over onze ontbossing, over vergunningen. Al die mensen die daar iets mee te maken hebben, zij zijn een doelgroep. Het is voor heel Suriname. Nou, wij hebben in feite hier in de lead, dus het valt onder ons, dit project. En onze rol is in feite om de overige stakeholders te engagen en ze te vragen om hun bijdrage te leveren. Omdat het gaat om, het is een data hub. Die data hub kan pas werken als het data krijgt. Niet alleen maar gewoon data, opgedate data. En het is wel zo dat men nog niet goed genoeg beseft waarom we dit moeten gebruiken. Dit moeten gebruiken om effectief besluiten te kunnen nemen. Data-driven decisions heet dat. En dat moet vaker gebeuren. Dus we zijn nu in feite in de beginfase waar we dat doen. En met deze hub wordt het dus versneld. Nou, het natrek. Dus nu zijn we in de fase waar we dus bezig zijn het systeem op te zetten. Data komt. En als dat alles in elkaar zit, dan moet een ieder het kunnen gebruiken. Het natrek is natuurlijk onderhoud. Je gaat hem onderhouden en je gaat ervoor zorgen up-to-date data moet binnenkomen. En het natrek zal dan ook uitwijzen dat we beter beleid kunnen maken, betere plannen, betere designs voor Suriname. Van
Vandaag, 23 augustus, vond de formele opening plaats van het opleidingsprogramma voor capaciteitsopbouw in samenwerking met het Centrum voor Landbouwkundig Onderzoek in Suriname, CELOS, op het Aden-kustterrein. Hierbij waren de ministers van regionale ontwikkeling en sport en landbouw, veeteelt en visserij ook aanwezig. De communicatiedienst Suriname ging in gesprek met Anwar Helstone, trainer van het CELOS-programma. The SAMA training is a training that is being done in collaboration with CELOS, and it's intended to provide capacity building for farmers who are beneficiaries of the SAMA matching grant facility in the use of farm management techniques and agroforestry techniques. It's targeting SAMA beneficiaries on the coastline and hinterland. It will enable them to be able to understand farm management techniques and practical sessions where they will be able to learn how to use the equipment that they were provided as a part of their grant with SAMAP and how to maximize the benefits of these equipment. And this is as a result of the fact that as we were doing our monitoring and evaluation processes, we recognized that this was a gap. Many of the farmers had the equipment, they knew what they can do, they knew the basic uses, but in order to maximize the use, there were smaller features, for example, that some of the equipment had that they don't know how to use. So CELOS, with their skills and techniques, would help us to be able to build that capacity. The target group for this training is mainly beneficiaries who have received equipment from SAMAP. They would have received a grant coming out of a competitive process. And those are the persons who are the target group for this training. It spreads all 10 districts in Suriname. This is only the first of several other trainings to be done in Brokopondo, Saramacca, Komawaina. Surely we are expecting that they will know how to maximize the use of their equipment. CELOS is already included in their program some information on soil management, so they will learn to manage their farms better. They will learn techniques that they can build on what their experiences are. And with those techniques put together, with the use of the equipment, they will be able to increase their production processes, do what they're doing better, and also help to improve the quality of the products they're producing. This training is launched today, and it is expected to be completed over the period August to October 2024. This training is a training that we al CELOS aanbieden aan de SAMAP grantees. En deze training houdt in training van de landbouwers in landbouwtechnieken. Daarnaast ook een training in agroforestrietechnieken. En daarnaast ook trainen in landbouwmechanisatie. En aan het eind willen we van al deze drie trainingen de percepties van de landbouwers verzamelen. En dan een landbouwers kennisuitwisselingsnetwerk gaan uitschrijven. Aan deze trainingen participeren de 225 grantees van het SAMAP-programma. En deze zijn overal in Suriname gevestigd. En vandaag zijn we hier zo bij de kick-off. En bij de kick-off vandaag zijn het de landbouwers in het district Wanica, Para en Paramaribo die participeren aan de training van vandaag. De trainingen zijn verspreid over de komende 10 weken. Dat houdt in dat we de training ook op verschillende locaties zullen verzorgen. En hier is onze hoofdlocatie van het CELOS, het Centrum voor Landbouwkundig Onderzoek in Suriname. Hier zullen wij in totaal 5x2, dus 10 trainingen verzorgen. En dat zullen we ook op Saramacca, ook op ons onderzoeksveld doen. In de keri zullen we 2 momenten van trainingen hebben, maar daar zullen we op aaneengesloten dagen. En in Komawaina zullen we ook 10 trainingsdagen hebben. En in het binnenland, dus Marowijne en het boven Suriname gebied en Bronsweg, daar zullen we meer agroforestry trainingen geven. En daar zullen de trainingen ook
aan ingesloten dagen plaatsvinden. Dus dat houdt in dat we 2 momenten zullen hebben van gemiddeld 4 dagen. De meest belangrijkste doelen zijn dat de landbouwers, zij hebben diverse materialen en equipment, dus werktuigen gehad van het SAMA-programma om hun landbouwpraktijken te verbeteren. En dat is 1 deel van de agrarische sector. Maar dat andere deel hebben ze nog niet gehad. En dat is dat deel waarbij de soft skills. Dus dat zijn de landbouwtechnieken. Wij weten dat deze landbouwers al over een heleboel landbouwtechnieken beschikken. Maar wij als silos willen ze triggeren om hun adaptievermogen voor andersoortige landbouwtechnieken te gaan aanleren. En vandaar dat wij als silos een geselecteerde thema's hebben genomen. En de meest belangrijkste zijn onder andere de bodemgezondheid in relatie tot het gebruik van je landbouwmachines en je landbouwwerktuigen. Want die 2 zijn heel erg belangrijk om je productie te garanderen. Dit was Focus. Bedankt voor uw aandacht. Goedenavond.